Ja, Leon, even om het met het positieve te beginnen. We hebben kunst nodig omdat het leuk is. Nou, ik vind het woord leuk niet toepasselijk in deze. Ik vind dat de kunst eigenlijk, en dat zie je ook in deze verhalen, wel geïsoleerd wordt van het dagelijkse bestaan. Voor mij is kunst maken, maar ook met kunstenaars werken, is gewoon deel van een arbeidsproces. Het is deel van een economisch proces. Het is deel van het feit dat wij zeg maar, de cultuur aaneenschakelen van het verleden wat we hebben en naar de toekomst gaan en dat. Uiteindelijk moet je dat wel vertalen naar wat dat betekent toch voor mensen. Want mensen moeten het zien, mensen moeten ervan houden, want daar is toch kunst voor bedoeld. Je moet een boodschap overbrengen. Tuurlijk. Hoe belangrijk is dan kunst voor Zeeland in dit geval? Mensen, ja, deel van deze mensen waardeert het dan niet. Nou, in die zin hebben wij de media meer dan nodig. Hè? Ik bedoel, ik ken maar één politicus die ooit in het verleden als ambassadeur gefunctioneerd heeft voor de kunst. Hè? Dat was Gerrit Schoenmakers. Daarna heb ik er nooit meer één gehoord. Het is zo ontzettend belangrijk dat op welke momenten ook zeker een wethouder voor cultuur ook staat voor de zaken die hij in zijn portefeuille heeft. Wij hebben de media nodig om met name ook dat verhaal achter de kunst te verklaren. Waar gaat het nu vaak over? Waar we het net over hebben. Je komt binnen, je ziet een beeld, het beeld wordt verklaard of wat dan ook. Maar feitelijk kijk je alleen naar het eindproduct van de kunstenaar. Wat is daar voorafgaande aan gebeurd? Dat weet niemand. Hoe komt die kunstenaar aan zijn geld? Hoe moet hij iedere keer tobben om rond te komen? Dan heb ik het niet over de topkunstenaars. Ja. Dus dat is eigenlijk het probleem. En wat je nu ziet, ook heel die reacties van die mensen, dat is heel vaak ook de chargering vanuit het internationale circuit. Hè, gigantische budgetten die beschikbaar zijn of veilingprijzen die gemaakt worden. Maar dat is maar een heel klein stukje van de top. Maar Anke, als ik jou want die discussies hebben we natuurlijk op de redactie van Omroep Zeeland ook. Ja. Dan ben jij bezig met zo'n reportage en dan zijn er sommige collega's, maar misschien toch ook wel een deel van het publiek die zegt, heeft die man subsidie gekregen voor dat kunstwerk? Maken ze daar dan ook nog een reportage over? Ja, ik heb wel het idee dat mensen een beetje bang zijn voor iets wat ze niet 1, 2, 3 snappen. Ja. En ik wil ook even inhaken op wat hier gezegd wordt bij dat publiek. Dan hebben ze het volgens mij vooral over beeldende kunst. Maar die mensen vergeten dat de fanfare op het dorp of het kinderkoor waarin hun dochter speelt, dat is ook kunst en cultuur. En daar zou je dan ook op gaan bezuinigen. Het is niet altijd zo ver weg en highbrow. Het zijn ook gewone dingen zoals een muziekkorps of een plaatselijke toneelvereniging. Die krijgen ook allemaal geen subsidie meer. Maken wij daar wel de juiste keuzes soms? Zou je dat ook meer moeten laten zien of in combinatie met de twee? Dat wel. Ik denk hoge kunst en gewoon... Ja, ik denk dat je die vertaalslag wel moet maken. Dat je in feite duidelijk moet maken dat kunst heel direct bij mensen in hun omgeving plaatsvindt. Ja. Dat is helemaal niet ver weg. En ik heb dat bijvoorbeeld met het fenomeen kunst uitleen, maar ook met allerlei acties en manifestaties op straat steeds geprobeerd. Om die vertaalslag te maken. Ik bedoel, ik heb me nooit gewaand in een soort ivoren toren om van daaruit die kunst te adoreren. Altijd geprobeerd omdat... Tinkerbell vind ik zo'n prachtig voorbeeld ervan. Zet dat huisje daar neer en al die dingen meer. Helaas... Door de spierballenpolitiek van een burgemeester moet dat dan afgebroken worden. Nu inmiddels afgetreden zelf. Ja, inmiddels. Maar die man had natuurlijk kunnen zeggen, oké, voor die illegale zoek je maar een oplossing, maar dat huisje blijft staan. Dat is het statement van deze maand. Kijk, dat vind ik kiezen voor de kunst. Kiezen voor de kunst, dat moet de politiek misschien ook doen. Doen ze niet, want er wordt bezuinigd op de kunst. De vraag is, kan er nog meer ingeleverd worden in de kunst- en cultuursector? Wat misschien niet zo bekend is, maar op kunst is al heel veel bezuinigd. Wij zijn als een van de eerste, hebben wij 20% bezuiniging voor onze kiezer gekregen. We hebben dat opgevangen. Kunst laat ook zien dat we soepel, creatief zijn, maar de rek is er nu wel uit. Dus we hebben al heel veel gedaan om het op te vangen. Als je nog meer doet, dan kom je aan de wortels en dan hou dan maar helemaal op. Ja, Leon, je zei het net, kiezen voor de kunst. Dat betekent dus in dit geval niet meer bezuinigen, denk ik. Want kan het nog meer hebben? Deze mevrouw zegt van niet. Nee, ik denk dat de grens wel bereikt is. Ik denk dat je een aantal organisaties nodig hebt die het podium bieden om kunstenaars daarop te laten werken. Er zijn heel veel kunstenaars, ik ken het merendeel van de kunstenaars die nog nooit subsidie gehad hebben of ook zonder subsidie werken. Het zijn gewoon ZZP'ers die soms nog €20 op hun rekening hebben staan. En het verbaast me dan het enthousiasme wat ze dan nog hebben om toch door te gaan met het werk. Dus er zit een drive achter en het zou zo belangrijk zijn om die drive eens een keer in beeld te brengen. Wat gebeurt daar nu eigenlijk? Waarom kies je voor dat kunstenaarschap? Waarom kies je ervoor om soms 80 uur per week te werken en nog 40 uur naast jouw kunstenaarschap, om dat toch, zal maar zeggen, met dat kunstenaarschap bezig te zijn? Maar Anke, ben je niet bang dat toch het gros van de Omroep Zeeland kijkers en luisteraars zegt van iedere keer dat geklaag van die kunstenaars, goede kunst betaalt zichzelf wel? Het zijn net boeren, hè? Die klagen ook altijd.
Ja, ik weet het niet. Ik denk dat onze kijkers en luisteraars best wel snappen. Dat denk ik echt wel. Die zijn kritisch en terecht. En ik vind ook dat wij een taak hebben om ze dingen te laten zien die ze niet 1, 2, 3 zouden kiezen. Of een expositie waar ze misschien anders niet naartoe zouden gaan. Of een theatervoorstelling waarvan ze denken van nou, dat is wel erg modern. Want misschien vinden ze het wel wat als ze het een keer gezien Ja, hebben. nou, ik vind dat echt dat wij een soort hoeders en bewakers van de kunst en cultuur in Zeeland zijn. Is dat niet een beetje een ivoren toren gedachte? Ja. Want Ja. daar moet je mee oppassen natuurlijk. Met een wijzend vingertje belerend mensen. Kijk, dit Nee. is kunst en leer van ons. Nee, het is niet belerend, het is ook niet opvoedend, maar het is wel gewoon mensen proberen om een iets bredere blik te krijgen dan die ze misschien zouden hebben. En ik bedoel het echt alleen maar omdat het leuk is. Maar misschien en omdat het mooi waarderen is. Zeeuwen het wel, maar ja, praten ze er niet over. Of zijn Zeeuwen te nuchter voor ja, kunst? Misschien krijg je wel de erkenning. Nou, ik denk dat dat niet alleen aan de Zeeuwen is toebedeeld. Ik bedoel, de landelijke tendens. Ik bedoel, kijk heel die PVV-toestanden met hun linkse hobbyverhalen. Dat komt ook ergens vandaan. Dat kwam niet uit Zeeland. Hè? Ik bedoel, dus het ligt veel breder. En ik denk dat... op de een of andere misschien is ons Calvinistisch verleden wel. Ik weet het niet. Op de een of andere manier... Gezagsgetrouw? Ja, mogen wij daar van die dingen waarvan je kunt genieten, niet genieten? En Omroep Zeeland moet daar misschien een belangrijkere rol in spelen. Je stipte het eerder al aan. Ja, en ik denk vooral ook aan de achtergrondrol. Ik denk, kijk, kunstenaars, en er zijn er een groot aantal in Zeeland, professionele kunstenaars, die werken hard aan hun beroepspraktijk. En vooral die achterliggende oorzaken en die achterliggende beweegreden en al die dingen meer, die zouden misschien eens wat meer in beeld kunnen gebracht worden om daarmee ook duidelijk te maken dat kunstmaken gewoon deel is van het arbeidsproces. Dus net zo goed als dat je bij de DO werkt of bij welk bedrijf dan ook, als kunstenaar, en dat zou je eens een keer moeten ontsluiten. Dat het echt werk Dan wordt het is. herkenbaar, denk ik. Voor Ja, maar volgens mij had je daar ook al een idee over. Hoe dat dan zou moeten. Nou, ik zou inderdaad... Ik zie nu Vogelvlucht heet dat, geloof ik, of wat dan ook. Zijn allemaal van die prachtige dingen. En ik vind het ook wel eens leuk om een keer naar zo'n helikoptervlucht te kijken. Maar ik denk van, waarom zet je die tijd niet anders in? Waarom organiseer nou eens dat je 10 mensen in Zeeland krijgt, vrijwilligers, dus het kost niet veel geld. Met de digitale technieken vandaag de dag is het fantastisch om mensen opnames te laten maken. Zij zullen vooral de vragen stellen die veel dichter bij de mensen liggen. En probeer zo die vertaalslag te maken naar de bevolking over die kunst. En wat mij betreft mag dat dan van de fanfare gaan tot en met de tentoonstelling in de Vleeshal. Want in feite denk ik alleen maar dat je een soort toeleiding kunt krijgen. Mensen kunt verleiden, ja. En daar is beeldmateriaal voor nodig en een verhaal. Ja, een soort videoblog op Omroep Zeeland. Ja, een soort man bij het hond, maar dan op zijn Zeeuws. Leon Riekwel en Anke Tanihatou, dank je wel. En u hoorde haar al eerder deze uitzending. Marion van Ierwaarde, ook Zeeuwse cultuur. Kan ik nog even bij je zijn? Geef mij nog even de tijd. De regen valt als een traan die naar beneden glijdt. Ik wil je nog zoveel vertellen. Ik heb nog zoveel vragen. Waarom doet dit zo'n pijn? En waarom nou jij? De bladeren vallen, de wind die speelt, de takken buigen. Ik kijk omhoog, maar zie niets. Waar ben je? Waar ben je? Ben je hier bij mij? Zo ver, zo ver, zo ver van mij. Maar eens zal ik verder gaan. Denk maar niet dat ik stil blijf staan. Ik neem jou voor altijd mee, als een deel van mij voortaan. Gedragen door de wind, ben jij het die mij vindt. Een straal van de zon verwarmt mijn herinnering. Dagen, weken, een maand
van jouw lach. De beelden komen vrij. Ik zie jou voor me staan. Jij hoort bij mij. Waar ben je? Waar ben je? Ben je hier bij mij? Zo ver, zo ver, zo ver van mij. Waar ben je? Waar ben je? Ben je hier bij mij? Zo ver, zo ver, zo ver van mij. Zegt u het maar. U heeft uw punt duidelijk gemaakt. Meneer Oostdijk uit Krabbendijken, dank u wel daarvoor. Goedemiddag, Martijn. Hallo. Hallo. En kleine strijdborden vervoerd. Ja, altijd hè. Goedemiddag met Omroep Zeeland. U wilt even reageren op het programma? Is goed, ga ik u doorverbinden. Een momentje alsjeblieft. Ja hoor. Hallo, ik heb nog echt 10 seconden voor u. Goedemiddag, u spreekt met Tineke Vamer. Zegt u het maar. Wij zijn hier met vakantie in Katsenbad. Oh, wat leuk. Ja, maar dat doen we heel vaak. Kom op 20 jaar Zeeland. Ja, het radioprogramma Zegt u het maar. Iedere dag bij ons bij Omroep Zeeland op de radio tussen 5:30 en 6 uur. Waar mensen kunnen bellen met hun reacties op het nieuws of wat hen bezighoudt. Hoofdredacteur Edwin de Kort van Omroep Zeeland. Ja, zegt u het maar. Programma waarop... Waarom lach je nou? Ja, nou ja, heel veel mensen beginnen te lachen als het gaat over het Zegt u het maar. Want vreselijk veel kritiek erop, maar ja, het wordt toch ook heel goed beluisterd. Je wil niet weten hoe vaak ik het heb over Zegt u het maar als ik in de provincie kom. Het is echt ongelooflijk. En je zegt al een beetje, er zijn maar 2 wegen. Of je vindt het geweldig, of je vindt het verschrikkelijk. En er zit niks tussen. Zo simpel is het. Maar bijvoorbeeld kritiek. Hè? Het zijn heel vaak dezelfde bellers met dezelfde verhalen. Waarom doet Omroep Zeeland dat? Ja, kijk, wij vinden het heel erg belangrijk dat er een programma is waar de Zeeuwen hun mening kunnen geven. En daar krijgen we ook terug vanuit het publiek. We doen daar ook onderzoek naar. Mensen vinden het geweldig dat mensen recht voor hun raap hun mening kunnen zeggen. Dat het een open programma is. En sommige mensen vinden het ook hilarisch en komisch. En vergeet niet, het legt ook dingen bloot. Hè? Want vooral bestuurders zeggen tegen mij van, kap er nou eens een keer mee. En al dat oude hoers, als ik het zachtjes mag zeggen. En altijd dezelfde bellers. Maar ik vind het ook een beetje arrogant in alle ernstheid. Want het is wel de mening van het volk. En die moeten via onze zender kunnen vertellen wat zij vinden. Dus ik vind het ook een beetje arrogant om te zeggen dat dat niet meer zou kunnen. Dus zolang ik hier hoofdredacteur ben, ik zeg het hier keihard op camera, blijft Zegt u het maar bestaan. Dat is vastgelegd. Eén voorbeeld. Er is een gemeentebestuur of een wethouder in Vlissingen omgesneuveld. Omdat via dat programma, vanuit journalistieke waarde, bloot lag dat er heel veel onrust was, toen was hij hier ook al aan het werk, over de begraafplaats in Vlissingen, waar graven werden geruimd, waar de nabestaanden niks van wisten. Recent nog waren er heel veel bellers in Zegt u het maar, die zich druk maakten om het feit dat prinses Beatrix haar feestje op de dag eerst dat wij in Zeeland de watersnoodramp herdenken. Nou, als we die signalen via Zegt u maar binnenkrijgen, dan is dat ook gelijk een verhaal van ons. Het is ook echt een peiling van de Zeeuwse samenleving. Ja, we gaan het eventjes hebben inderdaad. We blijven het praten even over Zegt u het maar. Want we hoorden al wat reacties. Er waren meer reacties op het programma Zegt u het maar. Ja, want drie vaste gasten van Zegt u het maar, of vaste bellers moet ik eigenlijk zeggen, die zijn hier aangeschoven. U kent ze allemaal niet van gezicht, en ik ook niet, want normaal hebben we ze alleen aan de telefoon. Meneer Sol, ja, meneer Gerst en meneer Van Tongeren. En het zijn 3 vaste bellers. Laten we het eerst even over jullie voorwerp hebben, want wat is dit in vredesnaam? Ja, wat zou dat nou wezen? Ja, ik denk dat u het mij uit gaat leggen. Ja, dan ga ik u uitleggen. Hier gaan de grote euro's... U moet het een beetje zo houden. Hier gaan de grote euro's in. En hier gaan de kleine euro's in. Dit is een erwtenzeef. Vroeger dan zaten de mensen aan tafel en dan gingen ze erwtenzeef in.
Dus de kleintjes die vielen daardoor. En de grote die hielden ze apart. En daar kookten ze erwtensoep van. Maar je ziet het. Kijk, het is... Ja, je kan hem instellen, ja. Heb je nog nooit van gehoord, zeker? Nou, ik niet. Ik ga snel door naar meneer Gerst. Ja, sorry. U heeft iets kleiners bij, hè? Ja, een liefje, hè? Een heel klein popje, Zeeuws popje. Ja, niet van mij, die heb ik geleend. En ze kunnen slapen ook, oppassen ermee. Niet te hard praten. Gaan we naar de vuurtoren van meneer Van Tongeren? Ja, ik denk, ik neem een beetje licht in de duisternis mee. Hè? Dus kijk, zo heb ik mijn tweede vrouw leren kennen. Want ik ben een Hagenees die in Zeeland terecht is gekomen... dat de wind hier toevallig heen stond. Ja, en haar ouders woonden op Westerschouw. En dan zag ik dus altijd die vuurtoren. Dat was een schitterend gezicht. En ik heb thuis allemaal vuurtorens. Dus ik denk, in plaats van een bordje, neem ik een vuurtoren mee. Het ziet er allemaal fantastisch uit, maar nu de hamvraag. Als ik zeg 0, 11, 8, 4 en dan 5 keer een 9, wat zegt u dan? Hier komt, zegt u het maar. Ja, precies. en u belt regelmatig. Nou, ja, dat lukt nog wel eens, ja. Krijgt u daar nog veel commentaar op? Ja, het zou me nog wel eens aan. Ja, zelfs ze herkennen me nog bij Albert Heijn. Dat vind ik niet zo leuk hoor, eigenlijk. Maar, van uw stem? Ja, mijn stem. Ik heb een rare stem, denk ik. Ik heb hem zelf nog nooit gehoord. Wat ik hoor, denk ik, nou, dat is wel mooi hoor. Maar nee, dat lijkt toch niet. Zelfs eentje heb gezegd, dan ben u mijn opa. Oh. Dus. Dat is ook niet goed. En krijgt u er commentaar op of wordt u niet herkend? Ik krijg geen commentaar op, alleen maar complimentjes. En dat is ook wel leuk natuurlijk, hè. Dus ja, ik wil niet zeggen dat ik beroemd ben of berucht. Maar ik was een gast die hier 35 jaar in Vlissingen heeft gereden. Met een huisvuilwagen, een containerwagen. En dan zei ze, god, daar komt Wies weer. Hey? Ik heb je gisteren nog gehoord op de radio of zo. Nou, vond ik hartstikke leuk. Dus ik bedoel... en zo, ik ben er niet iedere dag op, hoor, want... dat hoeft ook niet, nee, hè? Nee, dat hoeft ook. Nee. Zou u zonder zegt u het maar kunnen? Nee, maar ik hoorde toch iets vreemds. Want als ik bel, krijg ik... U heeft verbinding met Omroep Zeeland. Ja, en daarnet zei je wat anders. Wat zei ik dan? Nou, dat weet ik ook niet, want ik word een beetje oud. Mijn korte geheugen is een beetje op de loop natuurlijk. Nee, maar dat is de eerste verbinding die je hebt. Dus met, dat aangenomen wordt, u heeft verbinding met Omroep Zeeland. Heeft u nou wel eens dat u zegt van... of bepaalt u het onderwerp waar u over gaat bellen 's morgens al? Of hoe zit dat? Nee, dat is, ik bel alleen maar als ik ergens verstand van heb. Want anders dan word je weggevaagd bij ons in het dorp. Dus ja, ik hou het altijd netjes. En u weet dat ook niet? u wordt boos om 5:30 en denkt u, nu bel ik even? Nee hoor, je hoort soms iets zeggen en dan denk ik, nou ja, die wil ik wel eens even op inspelen. Maar ja, ik zei gisteren ook tegen iemand, hij zegt, je hebt altijd commentaar. Ik zei, ja, maar de participatie, hè, participeren, dat weet hij ook niet uit zijn eigen. Dat heeft hij van zijn vrouw. Want die heeft in die armoede geleefd. Die weet wat bij elkaar helpen is. Wat wij voor de oorlog hadden. Want net zit die recessie. U maakt er een aflevering van, zegt u het maar van nu. Ja, maar die recessie, die hadden we voor de oorlog al. Maar hadden we de helft hadden we ook 500.000 werklozen. Maar er waren maar 8 miljoen mensen. Nu is er 16 miljoen mensen met 500.000. Wat willen we over? Ik weet waar u morgen over gaat bellen. Ja. Nou, de vaste bellers van zegt u het, maar ze zitten hier en er zijn er natuurlijk nog veel meer. En sommige mensen zeggen we kunnen niet met ze, maar stiekem kunnen we toch ook niet zonder ze. Luistert u wel eens naar het programma Zegt u het maar? Daar luister ik naar. Leuk, maar ook heel irritant soms. Wanneer wordt het irritant? Als ze zeuren. Sommige mensen zeuren nogal veel, vind ik. En dat vind ik niet altijd interessant. Daar wordt nogal het een en ander besproken en gedaan. En het zijn vaak dezelfde die met vragen komen dat ik zeg, oh, moet dit nou zo nodig? Ja, nou ja, toch weer die punten die dan weer bovenkomen. Het zijn dezelfde bellers, het zijn soms nog wel eens dezelfde onderwerpen. Het is allemaal een beetje gezeur. Edwin de Kort, hoofdredacteur van Omroep Zeeland. We hebben het er hier net al over gehad, over zegt u het maar. Er wordt wel nagedacht over veranderingen in dit programma. Zeker, dus we gaan wel iets proberen binnenkort, ga ik sowieso vertellen. Maar ik wil één ding even delen. Het zijn wel allemaal betrokken Zeeuwen die de moeite nemen om ons te bellen en te vertellen wat hun bezighoudt. Ja, ik denk altijd, al die mensen die er een mening over hebben over het programma, bel dan zelf ook eens. Ik zou bijna ergens een camera pakken, ik weet niet waar ik mag inkijken. Mensen thuis, doe mee, er zijn 400.000 Zeeuwen en bel. Hè,
Toch? Ik vraag het vaak op locatie als ik bij mensen ben. Ik zeg, goh, luistert u wel eens naar Omroep Zeeland? Ja, zegt u het maar, herkennen we allemaal. Lachen. Ik zeg, belt u dan ook wel eens? En dan zeggen ze, nee, we bellen niet. En dan vraag ik, waarom niet? Ja, weet ik eigenlijk niet. Misschien kennen ze het nummer niet goed genoeg. Ja, ik krijg soms wel eens een sms'je van de meneer uit Kloosterzeilanden. Ik zal zijn naam niet noemen. Ik zeg, ja, dat is hij weer, die meneer uit Vogelwaard met zijn 2 puntjes. Ik zeg, bel een keer op dan. Dus ik ga hem een keer over de streep trekken. Of we bellen mezelf op. Ja, terug naar jouw vraag. Wat we wel, dus zegt u het maar, zal er altijd blijven als het aan mij ligt. En wat we wel een keer willen proberen is om vrijdag, zegt u maar, een keer een onderwerp te geven. Een thema van het meest opvallende nieuws uit die week. Waardoor we echt een keer over 1 onderwerp met elkaar, met dezelfde bels en heel veel mensen erbij willen doorpraten. En dan misschien een gast erbij in de studio om toch 1 keer in de week een goed accent te leggen. Dus dat gaan we binnenkort doen. En tegelijkertijd is het best beluisterde radioprogramma een van de best beluisterde radioprogramma's van Omroep Zeeland. Dus dat bewijst dat het gewoon Maar er wordt heel af en toe inderdaad een beetje badinerend over gedaan. Maar ja, mensen luisteren blijkbaar wel. En het gaat, dus hoe zit dat dan? En het gaat over mensen hun mening. Ja, mensen zijn nieuwsgierig. Het is recht voor zijn raad. Je weet niet wat er komt. Dit is gewoon een spannende uitzending. Elke dag weer. Edwin, nog heel even kort. 3 uur durend actieprogramma tussen 6 en 9. We zitten allebei 2/3. Blij dat we in Zeeland zijn gebleven. Hadden we toch niet op het Malieveld moeten staan? Nee, pertinent niet. Heel duidelijk. Vandaag zijn we in Zeeland gebleven om met de Zeeuwen te laten zien hoe rijk Zeeland is. En we maken vandaag mooie programma's met elkaar voor Zeeland. En op het Malieveld hadden we daar gestaan met een paar spandoekjes. En dan, ik denk, de kracht ligt hier in onze eigen provincie. En dat moet blijven. Wij blijven in Zeeland. Dankjewel. Ja, voor het geval u net bent ingeschakeld, Edwin vertelde het al. U kijkt naar een extra uitzending bij Omroep Zeeland waarin we laten zien hoe mooi, bijzonder en uniek onze provincie is. En ook welke plek wij als Omroep Zeeland daar innemen. En dat wij nog lang programma's willen maken over diezelfde provincie, dat staat buiten kijf, denk ik. Ingegeven door bezuinigingen. Bezuinigingen op de publieke omroep, regionale omroep, waardoor het wel eens in de toekomst lastig kan worden om deze taak nog uit te voeren. Om nog steeds verhalen te maken over, voor en met u, de kijker, de Zeeuwen. Tijdens deze uitzending kunt u binnenlopen. U hoorde het eerder al. U ziet Michiel al met allerlei attributen lopen. Spullen waar u een symbool voor Zeeland in ziet. Wij kunnen dat gebruiken voor een mooie poster dat wij gaan maken. Voor Zeeland, dat staat voor Zeeland. Dus kom binnen en breng iets mee. Buiten deze thema-uitzending gebeurt er natuurlijk nog veel meer. Er is Zeeuws nieuws en dat krijgt u van Alexander Dekkers. Ja, een update weer vanaf de redactie hier van Omroep Zeeland in Oost-Soelburg. Een update van het Zeeuwse nieuws. Extra veiligheidsmaatregelen bij basisschool De Wissel in Vlissingen komt allemaal door bedreigingen via social media. Leerlingen van groep 8 zijn bedreigd en zelfs met de dood bedreigd. Op beide locaties van de school wordt voor en na schooltijd door de politie toezicht gehouden. Tijdens de lesuren zijn de hekken en deuren van de school op slot. Daarnaast moeten alle kinderen morgen tussen de middag verplicht overblijven en is een activiteit rond de kinderboekenweek afgelast. Zeker 20 leerlingen kregen de berichten met de doodsbedreigingen. Een speciale veiling gisteren bij het Veilinghuis in Goes. Onder de hamer een hele speciale bloedkoralen ketting. Die werd gevonden op zolder in een huis in Zuid-Beveland. En van tevoren werd gedacht dat de bloedkoralen ketting wel €10.000 op zou brengen. Een unieke ketting met maar liefst 7 rijen bloedkoraal ging gisteren in Goes onder de hamer. Het sieraad werd gevonden op een zolder in Zuid-Beveland. De ketting wisselde op de veiling voor €7500 van eigenaar. Er werd onder andere geboden door Chinezen en Engelsen, maar uiteindelijk was het een Zeeuwse verzamelaar die met het stuk naar huis ging. En vorig jaar was het een groot succes, dus ja, nu weer een ronde. Ik heb het over Eddie's Kids. 30 kinderen krijgen een jaar lang gratis gitaarles. En Danny Vera liever, die begon vanmiddag daarmee. Ik zie hem soms ook bij Voetbal International, dus ja, vond ik wel spannend. Kijk, als je dit hoort, dan gaat mijn voet al gelijk heen en weer. Ik vind het zeker tof dat ik iets kan bijdragen aan mensen te enthousiasmeren om gitaar te gaan spelen. Het lijkt me heel leuk en ik hou heel veel van instrumenten. Als je als kind de kans krijgt om het ook te doen en het wordt leuk, ja, dan heb je er een mooie vriend bij. Ja, heel
veel zin in. Ik heb nog nooit een gitaar bespeeld en het lijkt me wel leuk om te kunnen. Nou mensen, hoe staat dat dan? Ja, nieuws was dat met Alexander Dekker. Hier aan tafel heeft Ariana Lafort inmiddels plaatsgemaakt voor Elsa van Hermon. Elsa, jouw kennende gaan we het hebben over streektaal. Ja, dialect. Want soms lijkt het wel of er meer over dialect gepraat wordt dan dat er in dialect gesproken wordt. Zeeuwse dialecten. Is het dialect een deel van jezelf of is het iets wat je vooral thuis moet doen? Nieuwe gasten, Frans van der Heijden, voormalig onderwijzer en columnist in dialect. Frans, hoe is dat bij jou? Ik leef helemaal in het Zeeuws. En best eigenlijk in het Walchers natuurlijk. Hè, en dan het Walchers van Zuid-Landen. Het Walchers van Zoetelanden. Zoetelanden. We zijn Zoetelanden, de mooiste plekken van Zeeland. En we zondag nog eens hier aan zaterdag. Het is een deel van mijn leven, echt. Ik leef erin, ik denk erin. Misschien droom ik er weer in. Musicalster Maaike Boerdam, net genomineerd voor de Musical Award voor je rol in Miss Saigon. Geboren en getogen in Sluis. Wanneer spreek jij West-Zeeuws-Vlaams? Bij mijn ouders. En hier hebben we dan besloten om maar het in het Zeeuws te doen. Als we het dan toch over dialecten gaan, dan kunnen we lekker in het Zeeuws praten. Oei, want ja, inderdaad, dialect wanneer wel, wanneer niet. Frans, wanneer niet? Nou, ik denk ervan, nee, altijd moet het kunnen. Zou het moeten kunnen, laat ik het zo zeggen. Maar ik denk in hele ernstige situaties of in plechtige situaties dat het wel eens moeilijk is. En zeker als je moet spreken tegen mensen die je anders niet zou verstaan. Maar je preekt ook wel in dialect? Dat doe ik ook een enkele keer. En dan zit ik met het probleem dat het Zeeuws niet het woordje u kent. Joe. Dus je hebt God met you aanspreken. En daar hebben toch wat mensen moeite mee, omdat ze dus die taal iets te plat vinden. En hoe los je dat dan op? Dat los ik op door de zinnen zo te maken dat ik het in een andere vorm doe. En er geen you en je van mij. Je fietst er een beetje omheen, ja. Maar hoe doe je dat met het Onze Vader? Als het Onze Vader, dat doe ik in het Nederlands. Probeer ik zoveel mogelijk in het Nederlands. Behalve als ik in Elsdiek, want in mooi van de eerste tot de laatste regel spreek je de Zeeuws, ook in een kerkdienst. En dan doe ik het gewoon mee. Want iedereen die er zit, die is eigenlijk positief ten opzichte van het idee dat God met jou aanspreekt. En dan mag het voor een keertje. En dan mag het. Ik heb er zelf geen probleem mee, hoor. Maaike, bij jou, wanneer niet? Nou ja, in mijn beroep kan het natuurlijk niet als actrice. Ik heb 1 keer een aflevering van Big & Betsy gedraaid. Dat is een kinderprogramma wat in België liep op de televisie. En daar moest ik zeg maar het nichtje van Betsy spelen. En dat speelde ik dan natuurlijk gewoon zelf ook. En dan heb ik aan de regie gevraagd, mag ik het dan in het Zeeuws doen? En dan is het Zeeuws nichtje. Oh ja, leuk idee, ja. Dan kwamen ze na een half uur toch al... Ja, het moet toch wel iets, een beetje meer richting Nederlands of algemeen Nederlands, want... Het was te plat. Ja, dan is het te plat. Maar praat je nu trouwens ook plat? Want ik kan je gewoon prima volgen. Ik ben geen Zeeuw, even voor de duidelijkheid. Ik ben van Dordrecht, daar hebben ze ook een heel apart accent. Ga ik niet voordoen vandaag. Maar ik kan het prima volgen. Praat je dan nu plat? Ja, maar ik denk het verschil tussen Zeeuws-Vlaams, waar ik dan vandaan kom, Slus, dat is net iets makkelijker te verstaan dan... jullie dialect van derde kant. Nou, ik vind dat dialect van Jolderij en Westdorpen en Koewacht, dat is moeilijk dialect. Ja, maar die grensdorpen. Maar Sluis is eigenlijk, ja, dat is weer een beetje stads, hè? De grensdorpen, in ieder geval, ik vind Walchers een heel redelijk te volgen voor ook een niet-Zeeuw. Ja, ik volg u prima. Geen ondertiteling nodig. Nee, en je zei nog u. Ik heb wel een rare ding gehad. Mijn vriend die komt dan bijvoorbeeld uit Den Haag en op een bepaald moment zei ik tegen hem, ja, de deur van mijn kamer, ik zei het dan in het Nederlands, hè, ja, de deur van mijn kamer die stropt een beetje. En toen zei hij, stropt? Wat doet hij? Ja, die stropt, die gaat niet goed dicht. Ja, dat is dus Zeeuws. Ja. Maar dat soort dingen gebeuren dan, dat je het in Nederlands, dat je denkt dat is Nederlands en dan is blijkt het een Zeeuws woord te zijn. Heeft het spreken van dialect invloed op je latere leven, in je studie of je werk? Of levert die tweetaligheid juist een groot voordeel op voor je taalgevoel? Ik wilde een boeket bloemen van mijn ouders bestellen.
En degene op de Randstad die erbij was, die kende het Zeeuws niet. En de heer Hermes, die ik al jaren ken, die zei, wat zullen we doen? Heel niet wit. Geboren Zeeuw Balkenende maakte zich even los van alle Haagse perikelen en kreeg in Capelle de lachers op zijn hand. De bonus was goed. Het was een goede kwaliteit. Ik zou zeggen, waar die je kocht. Ja. Nou, op zijn carrière heeft het in elk geval geen nadelig effect gehad. Het spreken van dialect op je werk. Maaike, jij had het er al over. Bij musicals valt het mij op. Daar wordt niet eens gewoon Nederlands gesproken. Daar wordt wel een beetje over gearticuleerd. Ja. Heb jij dat geleerd? Doe je dat gaandeweg? Wordt het er echt uit of ingeslagen? Hoe gaat dat? Ja, bij mij was het er echt ingeslagen, zeg maar. Ik heb gestudeerd in Brussel aan het conservatorium en in de laatste 2 jaar in Gent. En dan krijg je misschien wel een beetje een Vlaams accent. Ja, dan krijg je echt dictielessen. Dus daar was het echt, jij zult Vlaams spreken. En ik vind taal leuk. Dus in het begin sloeg het nergens op. Dan was het een soort van Nederlands met een zachte G en een proberende rollende R. Nou ja, op een bepaald moment lukt dat wel, maar dat werd er echt wel gewoon ingeslagen. En soms letterlijk, dat de leraar zo kwaad werd dat hij... Maar het is best wel moeilijk om het kwijt te raken. En om een andere taal machtig te worden, zo dat je het gewoon niet meer merkt dat je niet uit dat land komt. Ja, en dan kom je terug in Nederland. Ja. En dan wil je toch een rol. Ja, en dan begin je in het Vlaams en dan zeggen ze, nee, je bent die Vlaamse. Nee, ik ben die Nederlandse. Oh, shit, dus dan moest ik natuurlijk aan de bak. Ja, dus nu inmiddels, nu praat ik gewoon echt Nederlands. Als jij in Miss Saigon zingt, of het is inmiddels achter de rug, als je erin zong, dan was er niks te horen? Nee, dat mag natuurlijk ook niet. Ja, maar jij zegt zelf nee, maar misschien hoor je het zelf niet eens. Oh, nee. Wellicht te twijfelen. Ik was even een ding. Ja. Nee, je hoort het gewoon echt niet. Dat mag ook niet. En wat je zegt, het is een soort van overgearticuleerd, maar je staat voor een zaal van 1500 man, dus het moet gewoon echt heel erg duidelijk zijn. En vaak is het ook nog doorgezongen. En ja, dan moet het gewoon echt heel duidelijk... je wil niet dat mensen veel geld betalen voor een kaartje en dat je niet verstaat. Nou zeiden jullie, we gaan dit in het Zeeuws doen. Dan vind ik het verschrikkelijk moeilijk om het vol te houden om toch een beetje netjes Nederlands te praten. Doe maar lekker in het Zeeuws. Nou, ik krijg vaak de vraag van mensen in de provincie, waarom spreekt Omroep Zeeland eigenlijk ABN in zijn uitzendingen Hoe en geen zouden jullie Zeeuws? het vinden als het nieuws, hè? Koen is voornamelijk Moet ik op nieuwspresentator. cursus? Hoe zou je het vinden als het nieuws in wat voor dialect dan ook een Zeeuws dialect gepresenteerd zou worden? Of dat de nieuwsitems, dus de verslaggevers, gewoon... Ik zou het af en toe glad niet erg vinden. Zeker niet als je met mensen spreekt die zelf ook dialect praten. Dan moet je valt dus af gewoon. Ik val door de mand. Want je kan het niet leren. Dat wordt solliciteren. Nee, je kan het niet leren. Dat is je kan het een klein beetje leren, maar het valt direct op. Je kan het wel afleren, maar niet aanleren. Nou, afleren is ook al moeilijk. Ja. Als je nou, ik ga maar van mezelf uit. Ik heb ook altijd... Ja, maar je hebt natuurlijk gewerkt buiten Zeeland. Ja. Maar als je in Zeeland werkt, met Zeeuwen... Kijk, er is niemand die Elsa hoort spreken voor de televisie... die zei, die komt uit Schouwen-Duiveland. Geen één zei dat. Is dat zo? Dat zei geen één, die komt uit Schouwen-Duiveland. Nou. Maar het is dus een kwestie van, je moet het... Maar als Ariane dus volgende keer dat ze presenteert begint met... Goedenavond, dan is dat prima? Ik zou het best eens een keer leuk vinden. Een keer? Het Zeeuwse nieuws. Het Zeeuwse nieuws. Om elke vrijdag hoor ik altijd het nieuws uit Zeeland. En dat zou best eens een keer leuk wezen. Ja, dat is wel leuk. Een kwinkslag, af en toe er tussendoor. Ja, dus niet altijd, maar dan... maar je moet het... En dat is natuurlijk... Dan zou je het op je Dordrechts moeten doen. En dat is een beetje moeilijk. Nou, misschien verstaan we het prima. En dat geloof ik best. Je hebt de Zeeuwse knop die een enorm succes is. Je hebt de Zeeuws-Vlaamse vlag. Het chauvinisme lijkt een beetje terug te keren in deze tijd van globalisering. 1 Europa. Wat denk je, is dat een tijdelijke opleving dat het dialect daarin meegaat? Of zeg je van, nou, we moeten gewoon onze cultuur behouden en dat is een onderdeel ervan en dat moeten we gewoon goed op letten? Nou, dat sowieso. Maar ik heb wel het gevoel dat in ieder geval, wat bijvoorbeeld de televisie en reclames en zo betreft, dat ze nu, het Brabants wordt meer geaccepteerd, zeg maar. Dat is nu een soort van hip.
Dus, en dan denk ik van ja, dan is het nog maar een klein stukje verder naar Zeeland. Dus op een bepaald moment gaat dat wel komen, denk ik. En ik vind dat we er daar in ieder geval wel trots op zijn. Voor onze mensen zijn we daar wel trots op. Ja. Ik weet het niet. Ik denk eigenlijk dat het oor een langzamerhand ordinair onder monumentenzorg geplaatst. Je nog dialect spreekt. Straks is het alleen nog maar in het museum. Want mijn kleinhuis, het woordje huis is ja zo'n leuk woord. Hè? Het meervoud van kinderen is huis. Mijn kleinhuis, die zullen uit mijn columns niet lezen. Dat kan ik niet lezen, hoor, opa. Nou, opa, dan ligt daar nog een taak voor jou. Meneer, wij zijn in 14 en... Ja, je hebt je kans eigenlijk al gehad. Frans, dank je wel. En graag tot de volgende keer in de radio-uitzending. Want Frans is ook de man die 1 keer in de zoveel weken op de radio te horen is. Maaike Boerdam, dank je wel. En ik vergeet het niet, want je kunt nog stemmen op jou. Ja. Want wij willen natuurlijk dat een Zeeuwse die met die musical award er vandoor gaat. Dat zou ik natuurlijk ook heel erg leuk vinden. Dus alsjeblieft, musicalworld.nl. En dan ga je naar het kopje beste vrouwelijke bijrol. En dan sta ik dan de Zeeuwse. Veel succes. Ja. Kijk, staat er. Jongens, even als laatste dan bedankt, hè. Graag gedaan. Ja, tijd voor muziek hier verderop in het gebouw van Omroep Zeeland met Danny Vera. Goedenavond. Het is je wekelijks ben je te zien op tv of op RTL 7. Nu ben je hier even tijd vrij kunnen maken. En deze maand komt ook nog je nieuwe studioalbum uit. Wat voor album is het? Nou, het is mijn nieuwe studioalbum. Het is mijn 5e. Maar voor het eerst mocht ik een plaat maken voor het platenlabel Excelsior. Bekend van Triggerfinger en Tim Knol en van heel veel dingetjes nog meer. Dus daar ben ik heel erg trots op. Is dat dan toch anders als je naar een nieuw platenlabel gaat? Ja, je hoeft niet meer alles zelf te doen. Hè. Ik heb de laatste paar albums deed ik veel zelf. En dat word je op een gegeven moment wel eens beu. Maar ja, dat maakt niet uit. En nu heb ik de mazzel gehad dat een platenmaatschappij mij leuk vond. Ja, nu heb je gezegd met dit album komt een droom van je uit. Welke droom is dat? Nou ja, ik ben al jaren fan van Elvis. Dat zou niemand zeggen volgens mij, als je me zo ziet. Je verwacht het niet, hè? Nee, je verwacht het niet. Ik denk, eigenlijk Michael Jackson, maar Elvis dus. En de gitarist van Elvis, James Burton, die speelt een liedje mee op mijn plaat. Dus dat is voor mij persoonlijk, was dat fantastisch. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen, joh? Nou ja, ik heb heel veel borden afgewassen. En op een gegeven moment had ik genoeg gespaard om hem te kunnen... Nee, ik heb een paar voorprogramma's gedaan. En toen ben ik een beetje bevriend met hem geraakt. En toen heb ik hem gevraagd van wil je op mijn nieuwe plaat meespelen? En dat vond hij leuk. Nu gaan we zo meteen The Devil's Son horen. Er zit een bijzonder verhaal achter, hè? Ja, het is niet geschikt voor de jonge kijkers. Nee, het gaat eigenlijk meer over een beetje... We hadden een keer een beetje een persoon in huis die zat 's nachts wel eens met een... pistool naast iemand zijn bed. En daar kreeg hij een kick van. En dat vond ik apart en daar heb ik een liedje over geschreven. Dat is een heel heftig verhaal. Ja, ik doe dat ook niet dagelijks. En hij ook niet meer, denk ik. Ik weet ook niet. Maar dat was wel apart. En het gaat eigenlijk meer over... het liedje heb ik meer gemaakt over dat je iemand in je huis hebt... die er niet helemaal hoort. Zoals een soort, weet je wel, een soort beste vriend die niet meer weggaat. Maar dan ook vreemde dingen doet. Precies, we gaan hem zo meteen horen. Maar je album, het is er al wel, maar het is nog niet definitief uit, hè? Nee, dat is altijd met een album. Er zit gewoon een release datum aan, dat heeft te maken met pers. En wanneer komt die? De 31 oktober releasen wij hem in het Beest in Goes. Lekker in Zeeland, dat past goed bij het thema van vandaag, heb ik het idee. Nou zeker, typisch Zeeuws. Wat is voor jou typisch Zeeland trouwens? Mijn nieuwe trouwring. We hebben het allemaal gezien een paar weken geleden. Ja. Nog gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Nou, het nieuwe album van Danny Vera. Dus deze maand komt het uit. En we gaan nu een van de nummers van het album horen. The Devil's Son. I can be the one you want. I can be your best friend, John. We can watch a game together. Or just talk about the weather. Or I can hang out at your house, drinking beers on your couch. I will sit there throughout the day. Your fridge is empty, by the way. Then I'll amuse your dog for hours. I'll watch your girlfriend while she showers. I will wear your favorite shirt
I will smile when you get hurt. I got issues from the past. Maybe it's the voices in my head. But sometimes I just sit here by myself and recall the things I've done. My parents treated me so bad, they called me the devil's son. I sleep on your side of the bed. I wet myself in crumble bread. Check some porn on your TV and later touch myself, maybe. Or I could give your girl a call, say you don't love her at all. Say you're gay and dating Percy, and you like to beg for mercy. Then I will sit next to your bed with a gun aimed at your head. Yeah, it makes me feel alive, 'cause I do weird shit at night. Now I'm howling at the moon, look what the voices made me do. But sometimes I just sit here by myself and recall the things I've done. You're treating me so bad, you're calling me the devil's son. Could call the cops and say you're stoned, that you're in the house alone with a loaded gun and a little girl. Will be headline news around the world. Maybe someday I'll find myself, I'll get a shrink and get some help. Blow a bullet through my brain, lay on the tracks, wait for a train. Tie a rope around my neck, maybe then the voices won't come back. But sometimes I just sit here by myself and recall the things I've done. The world has treated me so bad, they called me the devil's son. But sometimes I just sit here by myself and recall the things I've done. The world has treated me so bad, they called me the devil's son. Now every evening, when all my day's work is through. De binnenlandse markt die staat onder druk. En dat heeft met het weer te maken, dat heeft met economische zaken te maken. En dat betekent dat we dus harder ons best moeten doen om toeristen naar Zeeland te krijgen. En ja, met deze tv-campagne gaan we eigenlijk in het binnenland de strijd aan. Ja, we moeten harder ons best doen om toeristen naar Zeeland te halen. En Zeeland en toerisme is onlosmakelijk met elkaar verbonden. Belangrijk voor de economie, voor werkgelegenheid en dus ook een belangrijk onderdeel van de berichtgeving bij Omroep Zeeland. Ik ga erover praten met Tan Vermeulen, al 20 jaar recreatieondernemer en docent aan de toeristische opleiding van de AZ in Vlissingen. En internetondernemer, misschien ook wel recreatieondernemer op dat gebied dan, Lieneke de Wolf. Ja, in je vrije tijd. Lieneke, ik begin bij jou. Vakantie vier ik in? Onder andere Zeeland. Onder andere Zeeland, Onder hoe andere vaak? Zeeland. Ja, elk jaar. Elk jaar? Eén dagje? Soms een dag, soms een week. Het ligt er Als je een vrije dag hebt, dan is het voor jou vakantie een vrije dag. in Zeeland? Ja, kan Twan, wel zijn. Mijn laatste vakantie was? Die was in Oostenrijk. In Oostenrijk? Ja. Want je bent recreatieondernemer, dus dan zoek je toch een andere vakantiebestemming omdat je dan los van je werk komt? Dan ga je in de winter met name op vakantie. Dus skiën? Ja. Begrijp ik eruit. Ja, Twan, hoe staat de toeristische sector in Zeeland ervoor? Die staat er op zichzelf goed voor, denk ik. Alleen zijn er wel heel veel ontwikkelingen die het noodzakelijk maken om gewoon te acteren op alle nieuwe ontwikkelingen. Dus we moeten zorgen dat we bij de tijd blijven. En dan is er nog heel veel toekomst voor het toerisme, denk ik. Maar als we allemaal een beetje stil blijven zitten, dan gaat het denk ik niet goed komen. Ja, je zegt je moet bij de tijd blijven. Als we kijken naar 10 jaar geleden, toen kwamen er nog op jaarbasis 1 miljoen binnenlandse gasten naar Zeeland. Nu zijn dat er 700.000. Dat neemt dus af. En daar moet je dus op inspelen. Ja, daar moet je op inspelen. Ik denk dat de belangrijkste ontwikkeling daarin is dat mensen steeds wel vaker op vakantie gaan. Maar allemaal korter. En heel kort soms. Heel kort. 1 dagje, 2 dagjes, 3 dagjes.
Dat heeft ook wel heel veel kansen, want die mensen die komen allemaal in het voorjaar, het najaar en soms zelfs in de winter. En wij moeten af van het idee dat het alleen maar in de zomer helemaal vol is. Maar we moeten toe naar een ontwikkeling waarin we jaar rond gaan exploiteren. En dan, als we daarop inspelen, dan zie ik er heel veel mogelijkheden voor. Maar de toerist heeft wel het idee dat hij in het voor- en naseizoen, en dan met name na oktober en voor mei, voor 20 of 30 euro gewoon hier moet kunnen verblijven. Dan doen we dus iets verkeerd met z'n allen. Want dan bieden we blijkbaar iets aan waar mensen zeggen, daar kom ik alleen maar heen als ik een lage prijs betaal. Dus we zullen moeten nadenken over de vraag, wat is het aanbod waar men wel iets voor wil betalen. Komen we zo op terug. Lineke, wat is jouw indruk van de toeristische sector in Zeeland? Nou, ik denk dat mijn indruk is dat het best goed gaat. Dat er ook een mooie ontwikkelingen in zijn. Als je ook kijkt naar nieuwe vakantieparken en nieuwe voorzieningen die toch gecreëerd worden. Aan de andere kant ook weer zaken die verdwijnen, zoals heb in Middelburg. Om aan te haken op wat net wordt gezegd over de kortere periodes. Ik denk dat online daar ook echt debet aan is. Want er wordt veel sneller gekeken van, heb ik een aanbieding? Waar kan ik de laagste prijs, de beste deal scoren? En dan ga ik. Dus ik denk dat dat ook best wel lastig is voor recreatieondernemers om daar een goed antwoord op te vinden. Want internet is wel de toekomst, maar als ondernemer verdien je daar dan veel minder aan? Nou, ik denk niet dat je daar minder aan verdient. Ik denk kijk, het internet maakt alles natuurlijk volledig transparant. Dus op het moment dat ik zeg van, ik kan niet goed aantonen waarom iemand naar mij zou komen in plaats van naar een ander bedrijf of een andere accommodatie, ja, dan dwing ik die consument natuurlijk om dan alleen maar naar die prijs te kijken. En dat is volledig transparant op internet. Dus ik moet gewoon zorgen dat wat ik aanbied op internet, dat niet alleen dat prijsje rechts onderin belangrijk is, maar dat men juist gaat kijken naar wat is daar te beleven, wat voor activiteiten worden daar georganiseerd. Als je dat goed in neer kan zetten via internet, ja, dan komt die prijs hopelijk op de tweede plaats. En heb je enig idee hoe mensen zoeken? Want het lijkt wel alsof iemand gewoon een avondje achter de computer gaat zitten en naar 30 bedrijven een mailtje verstuurt en dan inderdaad kijkt van wat krijg ik aangeboden, wat is de prijs en dan pas de afweging maakt. Nou, dat denk ik niet. Ik denk, maar goed, daar kan mijn buurvrouw misschien beter op antwoorden. Maar ik denk dat mensen gewoon niet mailtjes gaan sturen, maar dat mensen gewoon meteen willen boeken. Als het 's avonds 11 uur is en ik wil nu een vakantie boeken, dan ga ik een paar keer klikken en dan zeg ik, wat wil ik? Nou, ik wil een camping met die en die en die voorzieningen. Ik kijk nu even op Zoever of op andere sites wat andere mensen daarvan gevonden hebben. En vervolgens wil ik gewoon boeken. En als je dan zegt, ik wil een mailtje sturen, dan moet ik weer tot morgen wachten om antwoord op dat mailtje te krijgen. En sommige bedrijven reageren misschien niet. Dus ik denk dat mensen juist zeggen, nee, ik wil nu geboekt hebben. Dus dat betekent, dat werkt dus voor mijn buurvrouw. Gewoon zorgen dat je meteen boekbaar bent. Zoeken, boeken en meteen betalen. En morgen weg. Ja, maar Lineke, is het lastig om mensen niet alleen naar de prijs te laten kijken, maar ook naar meer? Want misschien kijken mensen toch naar hun portemonnee. Zoever wordt net al genoemd en dat is iets wat steeds belangrijker wordt. De waardering van je voorgangers. Wat vonden de andere consumenten of bezoekers ervan? En dat zegt zoveel meer dan dat een camping zegt, nou, ik ben fantastisch en ik heb de meest geweldige voorzieningen en je moet bij mij zijn. Als je buurman het persoonlijk zegt, dan weegt het zwaar. Maar ook gewoon de echte referenties op internet die wegen heel zwaar mee. We praten zo verder, want mensen bezoeken Zeeland niet alleen voor het lekkere weer. Ook als er iets te doen is in Zeeland, een evenement, bijvoorbeeld bij de Delta Ride for the Roses. En daarvoor gaan we naar Erik Holm. Erik staat waar en met wie? Ik sta momenteel in Goes en achter mij zie je de Mythe. En daar vindt de kick-off plaats van de landelijke Ride for the Roses, die op 7 september 2014 wordt verreden, hier in Zeeland. Naast me gedeputeerde Ben de Reu. Blij dat dit evenement naar Zeeland komt? Ja, natuurlijk. Meer trots eigenlijk. Ik loop nu even die zaal uit. Die zit helemaal vol. Mart Smeets die presenteert dat op zijn onafvolgbare manier. En ja, daar blijkt dat de koorts gaat toeslaan. En wij gaan als Zeeuwen volgend jaar, ben ik van overtuigd, weer een heleboel geld binnenhalen voor een goed doel. En dat past ook heel goed. Zeeland 200 jaar, volgend jaar gaan we aan Zeeuwen laten zien wat wij kunnen. Als we kijken naar Zeeland en we kijken naar de Zeeuwse economie, wat kan zo'n evenement nu voor die economie betekenen? Nou, dat is zoals alle evenementen. We hebben vorige week de kustmarathon gehad bijvoorbeeld en andere evenementen. Ja, laat je Zeeland zien. Letterlijk als het in beeld komt. Schitterende beelden van de kust van Zeeland. De deltawerken, dat maakt Zeeland beroemd. In ieder geval in heel Nederland en Vlaanderen, maar ook wel verder hoop ik. Dus het is goede Zeelandpromotie.
Ja, en mensen verdienen er ook wat aan. Hè. We laten steeds maar onderzoeken, steeds meer. Wat levert dit nu de middenstand op of anderen? En dan blijkt dat er ook gewoon geld verdiend wordt met zo'n evenement. Is het ook goed voor het Zeeuwse imago? Ja, dat bedoel ik dus. Als je laat zien dat je in dit geval voor een goed doel, maar soms hebben we natuurlijk ook gewoon dingen waar geld aan verdiend wordt met opzet. Maar nu is het ook een keer voor een goed doel. Dan laat je zien dat Zeeuwen dat goed kunnen. Fantastisch als je ziet wie er allemaal bezig zijn om het ook als vrijwilliger tot een succes te maken. Het organisatiecomité die dat ook weer binnen heeft gehaald. Want er zijn natuurlijk meer kapers op de kust. Ja, het is Zeeland in volle glorie. In de studio wordt er onder andere ook gesproken over toerisme. Wat zou zo'n evenement specifiek kunnen betekenen voor dat toerisme? Er komen zo'n 15.000 fietsers naar Zeeland. Die nemen misschien ook mensen mee. Nou, dat is vorige keer ook gebleken. Het was heel massaal. Dus wij willen Zeeland ook vooral laten zien als een provincie waar gefietst wordt. De fietsprovincie, wielrenprovincie, maar ook de kust en de watersport. Nou, als je dat nu allemaal in beeld brengt, dan is dat een prima toerismespot voor Zeeland. Als je weet wat een sterrenfilmpje kost en je hebt dan zo'n uitzending, want dat moet dan nog wel gebeuren. En ja, die nemen allemaal familie mee en die blijven hier overnachten. Dus het is, in alle opzichten is het goed. Omroep Zeeland gaat dit natuurlijk ook weer uitzenden. Daar ga ik wel vanuit. Wat kan dit betekenen voor een omroep als Omroep Zeeland zijnde? Nou ja, het is vandaag natuurlijk actiedag. En kijk, wij vinden vanuit het provinciebestuur dat wij een hele goede regionale nieuwsvoorziening moeten hebben. Even afgezien van hoe die er dan precies uitziet. Daar komen we later nog wel eens op. En dat betekent dat de Omroep Zeeland vooral voor de Zeeuwen moet laten zien dat dit in onze provincie plaatsvindt. Ja, en als het een beetje mee zit, dan neemt een landelijke of een buitenlandse zender misschien wat beelden van jullie over. Zodat ook verderop gekeken wordt naar die beelden van Zeeland. Het is nog ver, 7 september 2014. U kunt nog gaan trainen. Fietst u mee? Uiteraard. Ik heb de vorige keer meegedaan. Het is fantastisch om... je mag echt over de weg fietsen. Dus het is een beetje wielrennertje spelen als je dat wilt. Maar al die mensen langs de kant. Ik kan me voorstellen, ik heb het wel eens de Elfstedentocht van Zeeland genoemd. Dat als je tussen die haag van mensen doorfietst, zoals we dat vorige keer gedaan hebben. Ja, dat geeft zo'n kick. Dan, ik zou iedereen aanraden, ook al fiets je helemaal niet zoveel. Doe in september volgend jaar hier in ieder geval aan mee. Gaat u lekker terug de zaal in. Bedankt voor dit gesprek. Oké, tot ziens. Koen, vanuit Goes hier wens ik jou veel succes nog in de studio. Ja, dankjewel Erik. Ik hoop dat het trouwens niet vriest in september als we het over Elfstedentocht hebben en fietsen. 15.000 toeristen die naar Zeeland komen, dat is een hele grote impuls voor de toeristische sector en alle familieleden. Ja, Twanne, toerisme, is dat onmisbaar voor onze provincie? Ja, onmisbaar, dat is misschien een beetje overdreven, maar ik denk dat het heel ontzettend belangrijk voor onze provincie is. Ik heb niet de cijfers precies paraat, maar ik weet wel dat er met name in de kustregio's, dat daar echt 30-40% van de economie drijft op toerisme. Het is ook bekend dat van iedere euro die er uitgegeven wordt door toeristen, dat daarvan 25 cent op de accommodaties terechtkomt, maar 75% ergens anders. Dus bij de dagrecreatie, bij de horeca, bij de detailhandel. En via dat kanaal is het natuurlijk zo dat in de dorpen nu voorzieningen in stand blijven die in Oost-Groningen in ieder geval al lang verdwenen zijn. Ja, dus winkels of pinautomaten. Bijvoorbeeld, ja, maar met name winkels. Als je kijkt in een dorp als Oostkapelle, waar ik zelf woon, als je ziet wat daar aan horecavoorzieningen is en wat er voor een supermarkt daar staat, nou, die was er niet geweest zonder toeristen. En ik heb ook het idee van de mensen die ik spreek, dat besef er ook echt is. Lineke, zou Zeeland meer moeten doen om mensen in Zeeland geïnteresseerd te houden? Doen ze voldoende? Ja, ik denk dat, ik hoor net ook, de dagvoorzieningen en de winkels. Ik denk dat het nog veel belangrijker is dat er nog meer samengewerkt gaat worden om die toerist inderdaad vast te houden en te boeien en te zorgen dat hij terugkomt. Ja, hoe doe je dat? Nou, ik denk als je toerist bent, natuurlijk is het belangrijk dat je bij slecht weer naar een slecht weervoorziening kan, een dagvoorziening. Maar ook een gevarieerd en aantrekkelijk winkelaanbod hoort daarbij. En maak dat ook inzichtelijk aan de consument. En doe dat op een moderne, eigentijdse manier. Niet meer met alleen maar foldertjes. Ja, we spreken voor eigen parochie, dat besef ik. Ja. Maar dat wel allemaal online ook makkelijk toegankelijk is. Met wifi op de camping, daar hadden we het net al eventjes over. Ja, het moet ook steeds luxer. Ja. De tent, de caravan zijn uit. Het moet luxer in een blokhut. Lijkt dan misschien uit te kamperen, maar kamperen bij de boer daarentegen is juist de laatste jaren enorm opgekomen. De vraag is, kunnen die kleine ondernemers, dus de boerencampings eigenlijk, overeind blijven? Of moeten die meer gaan samenwerken met andere recreatieondernemers?
Minicampings voegen een heleboel toe aan de provincie Zeeland. Want mensen die hier naartoe komen, die komen echt voor de rust en de ruimte. En voor het gevoel van het boerenbedrijf eens een keer mee te maken. Ik denk wel zeker dat we elkaar kunnen versterken. Want gasten die hier op de camping zitten kunnen bijvoorbeeld daar naar een zwembad gaan of naar een restaurant. En andersom komen ook gasten van het bungalowpark wel eens hier voor een ritje op de ponies te maken. Ja, niet echt samenwerken, maar wel gebruik maken van elkaars voordelen, elkaar versterken. Een goede zaak. Lindeke, jij zei dat net al. Ja, absoluut. Want mensen zijn misschien huiverig om te gaan samenwerken. Dan sneeuw je misschien onder als kleine ondernemer. Ja, ik denk dat het ook kansen biedt. Dat is mijn buurman is daar een heel goed voorbeeld van. Met een verzamelsite, zeg maar. Waar iedereen ook gebruik kan maken van een boekingsmachine. Ja, leg het even uit. Jij bent ooit begonnen samen met andere campings om gezamenlijk een boekingwebsite op te zetten. Hè? Ja, het is een promotioneel samenwerkingsverband, outdoor.com. En daar zijn een aantal bedrijven, inmiddels iets meer dan 30 bedrijven verspreid over Nederland bij aangesloten. De start daarvan was in Zeeland overigens en aangesloten met bedrijven uit de Veluwe. Dat was echt nodig om dat te gaan doen? Dat was nodig, omdat wij geconstateerd hebben dat als we alleen mee willen in het geweld van investeringen die nodig zijn om die zaken boekbaar te maken, om vindbaar te zijn, om mee te doen met affiliate marketing. Heel ingewikkelde woorden allemaal, waarbij het ontzettend moeilijk is om daarin bij te blijven. En als je denkt dat je dat alleen kan doen, dan denk ik dat je de boot gaat missen. En kan je dat volgens mij veel beter met elkaar doen. En daarbij heb je het voordeel, als je 30 bedrijven naast elkaar presenteert, dat is net als in de winkelstraat. Als je daar rond gaat lopen en je ziet allerlei verschillende winkels, dan denk je, hier kan ik wel slagen. Nou, dat hopen wij met zo'n samenwerkingsverband ook te doen. En heeft het iets opgeleverd? Dat levert heel veel op, want behalve dat het gewoon klanten oplevert, levert het ook ontzorging op. Ik hoef me niet erg druk te maken of die boekingsmachine blijft werken. Want als die niet werkt, dan doe ik 1 telefoontje en dan gaat die weer werken. En ik hoef me ook niet druk te maken in de laatste trends op het gebied van internet. Dat kan ik uitbesteden. En daardoor kun je gewoon bezig zijn met waar het volgens mij om gaat, ondernemen in die dingen waar je verstand van hebt. En dat is in dit geval recreatie. In hoeverre speelt de regionale pers nog een rol om Zeeland op de kaart te zetten en interessant te maken voor mensen, toeristen? Ik denk in ieder geval een heel belangrijke rol richting eigen inwoners natuurlijk, hè, de lokale omroep, of de regionale omroep. En de eigen inwoners zijn denk ik ook de beste ambassadeurs van een gebied. En ik ben daar wel, als het om Zeeland gaat, heel positief over. Want Zeeland is denk ik, in tegenstelling tot bijvoorbeeld gebieden in Gelderland en Overijssel, is echt een gebied waar inwoners trots op zijn. Ik ben van Zeeland, ik heb verschillende bedrijven die ook Zeeuws georiënteerd zijn. Stralen ze dan weer uit? Ja, dat stralen ze uit. Je ziet ook trots steeds Zeeuwse vlaggen overal. Precies, ja, en dat is gewoon iets moois. In die tijd van globalisering willen mensen ook toch een beetje terug naar die basis. En als je dat gevoel kan meegeven aan de toeristen die er zijn, dan denk ik dat dat heel veel meerwaarde biedt. En ja, ik denk dat de regionale omroep dat die daar een bijdrage aan Maakt Zeeland een sterk merk om te vermarkten dan misschien ook wel? Ik denk dat het nog wel sterker kan. Nog sterker? Ja, ik denk dat men nog wel... Er is nog iets te winnen dus? Dat denk ik wel. Ik denk dat men nog wel wat trotser mag zijn en dat ook meer uit mag dragen. Omdat soms dan nog een beetje de houding is van doe maar gewoon en roep niet te hard. Dus dat mag voor mij wel Maar is die houding bij de omroep of is die bij de ondernemers? Dat is niet zozeer te zeggen van dat is daar of daar. Ik denk dat je in elke branche of in elk gebied heb je voorstanders die zeggen van en voorlopers die dat prima doen. En anderen waar dat nog wat meer zou mogen. Maar ik denk dat er genoeg is om trots op te zijn. Dus laten we dat vooral met z'n allen uitdragen. Laat het gehoord zijn. Twan Vermeulen en Lindeke de Wolf, dankjewel. Graag gedaan. En dan hebben we hier weer wat binnenlopers. Gaston Timmerman van de Stichting Behoud Hoogaars. Ja. Wat heeft u meegenomen? Het moet wel iets met boten zijn, hè? Ja, ik denk wel dat het iets met boten te maken heeft, hè. Hoogaarzen, zee, land, boten. Ik heb iets mee. En dat is een... Het is een visserspet volgens mij. Dat is een hele bijzondere visserspet. Dat is een visserspet uit Arnhemuiden. En daar kom je als Vlissinger niet zomaar aan. Dat is een heel bijzonder iets dat ik dus deze hele oude visserspet te pakken heb gekregen. Ja, want u komt uit Vlissingen. Mag u hier wel mee in uw handen staan dan? Ik mag er mee in de handen staan. Je moet hem wel eerst verdienen. Ja. En daar moet je heel veel werk voor verrichten om een originele vissermanspet te pakken te krijgen. Nou, en dat is u gelukt. Waarom is die originele... Want dit is al een oude, hè? 1946. Net na de oorlog, dus een behoorlijke tijd geleden. Ik weet ook wie de schipper was die hem droeg, maar in Arnhemuiden praten ze niet over namen.
Oké, dus dat Daar gaan hou we. ik me een beetje aan. Maar het is echt een typisch Arnhemuits visserspet. Waarom is dat juist zo typisch Zeeland voor u? Nou, Zeeland is zee, land, strand, duinen, maar heeft een enorme maritieme historie. Een maritieme erfgoed waar we ontzettend zuinig op moeten zijn. En waar er nog maar zo weinig van is. Als ik je vertel dat voor de Tweede Wereldoorlog in Zeeland zo'n 1000 tot 1100 hooghazen over de Zeeuwse delta voeren. En we hebben er nog maar een stuk of 2, 3 van die oude jongetjes over. Of meisjes zijn het eigenlijk. Daar moet je zo donderzuinig op zijn. En dat is gewoon belangrijk. En daar zetten wij ons voor in. Ik wens u daar nog heel veel succes bij. Ik ga even naar nog een binnenloper. Meneer, wat heeft u toch allemaal bij? Nou, weet je wat? Ik dacht, bij ons is net in Sluis het nieuwe stadshuis weer heropend. U moet hem even iets draaien hoor. En ik dacht, weet je wat, dan neem ik gelijk maar ons Jantje van Sluis mee uit de toren. Oh, dit is een echt Jantje van Sluis? Een echt Jantje van Sluis. En daarbij ook dus ons... Zal ik hem even voor u vasthouden? Het biertje uit Sluis. En de lekkere peperkoek uit Sluis. Dus het is echt allemaal typisch Sluis wat u heeft meegenomen? Ja, typisch Sluis, maar toch ook Zeeuws. Bent u nou ook typisch Sluis? Ik ben typisch Sluis. En u gaat er nooit meer weg? Denk het niet, nee. Dat is het heerlijk toeven daar. Ja. En deze gaat nog open vanavond? Nou, als ik thuis ben, maar... Ja, het is nog een eindje hè, van Oost-Soeburg, de Sluis. Ja. Ja, daarom. Maar dan ga ik nog eventjes wachten, maar ik denk dat hij nog open gaat vanavond. Volgens mij wordt dat een hele leuke avond voor u. Ja, denk het ook. Dank u wel. Nou ja, de binnenlopers ze mogen nog komen tot 9 uur hier in de Kanaalstraat in Oost-Soeburg. Want ik heb het al vaker gezegd, die Zeeland-poster die is nog lang niet vol. En net als dit Jantje van Sluis, er kan nog meer bij. Een klein kwartiertje nog. En dan mag ik het bekendmaken samen met de commissaris van de Koning, Han Polman. Welk Zeeuws nieuws is het belangrijkst? Zijn dat schandalen of massa-ontslagen of misschien het weer? En kun je dan wel over belangrijk en minder belangrijk praten? Nou, een man die er dagelijks mee te maken heeft is Koen Mijnheer, senior eindredacteur bij Omroep Zeeland. En dus verantwoordelijk voor wat er iedere dag in het nieuws op radio, tv en internet komt. Koen, kun je dat zo wel zeggen? Dat het ene nieuws belangrijker is dan het andere? Ja, je kunt natuurlijk zeggen dat het vertrek van een burgemeester van een gemeente belangrijker is dan, ik noem even wat, een boom die over de weg waait. Tenzij dat weer de A58 is, waardoor er files van 20 kilometer ontstaan. Dus de belangrijkheid van nieuws is ook een beetje appels en peren vergelijken. Wat je wel kunt zeggen is dat het ene soort nieuws beter wordt bekeken en beluisterd dan het andere soort nieuws. Ja, laten we kijken wat er op internet het meest bekeken wordt. Dat is voor ons het makkelijkst te meten. We kijken eerst de nummers 10 tot en met 6. Danny, neem jij aan tot jouw wettige echtgenote Esja en beloof jij getrouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan de huwelijksstaat verbindt? Wat is daarop je antwoord? Ja. Bij een schietincident aan de Middenweg in IJsendijk is vanmorgen een man om het leven gekomen. De identiteit van het slachtoffer is nog niet bekend. Een ongelukje was het, een uit de hand gelopen hobby. Veel meer had het eigenlijk niet om het lijf, die explosie op 23 september in een caisson op het strand van Rittem. Het betekent een verse witte laag over de provincie. Wat hinder voor het verkeer, maar ook plezier. Ik doe al een aantal jaren snowboarden en ik doe sinds kort kitesurfen erbij. Ja, en in de winter kan je het mooi combineren. Aan het eind van de ochtend wordt op het kanaal door Zuid-Beveland bij Wemeldingen een motorboot overvaren door een binnenvaarttanker. Ja, veel ongelukken vooral en ook een beetje weer. Het weer is altijd ook spraakmakend en belangrijk. Hoorde ik jouw stem daar trouwens in? Ja. En dat was, dan zou je denken sneeuw, maar het was op een dag dat je het niet zou verwachten. Ja. En dan ook nog zo dat het ineens verkeerschaos bracht. Waar liggen de grenzen? Wat laat je wel en wat laat je niet zien? En met name als het dan om verkeersongelukken gaat. Nou, dat ga ik je zo meteen vertellen. Maar ik wil één ding even laten zien van het best bekeken nieuws. Wij noemen het 112 nieuws. Dat wordt eigenlijk het best bekeken. En ik heb van eind 2011, begin 2012 dit papier meegenomen. Alles in rood is 112 nieuws. Dit is de lijst met best bekeken items op internet bij Omroep Zeeland. Je ziet heel veel rood. Je ziet op pagina 2 heel veel rood. Ik zie bijna alleen maar rood. Je ziet op pagina 3 heel veel rood. Je ziet overal veel rood. Dus dat betekent 112 nieuws. Verkeersongelukken, aanrijdingen, auto's tegen bomen, overvallen. Dat is 112 nieuws. Overigens wat je in blauw ziet hier, dat is nieuws over weer en extreem weer. Bijvoorbeeld de schaatskalender die wij ooit publiceerden. Staat op 1. Staat op 1, ja. Absoluut een hit op internet. En wie is dan op 3?
Schaatskalender nummer 2. Want we hebben toen 2 vorstperiodes Is er gehad. een reden waarom je het dan ook brengt? Of dat je het in het leven roept? Bijvoorbeeld zo'n schaatskalender, dat doe je met de gedachte... volgens mij willen heel veel mensen dat weten. Nou ja, je probeert als regionale omroep natuurlijk te voorzien in een behoefte. En als wij de intentie hebben om door te dringen tot de haarvaten, zoals onze hoofdredacteur dat zegt, van onze samenleving, dan moeten we toch ongeveer wel weten wat er speelt. Daar speel je op in. Aan de andere kant, dat is ook een beetje het dilemma van een publieke omroep. Natuurlijk wil je verhalen hebben die het best bekeken en die goed scoren, zoals wij dat zeggen. Aan de andere kant, wij hebben natuurlijk een verantwoordelijkheid. We hebben hier net een uitgebreide discussie over kunst en cultuur gehad. Dat brengen wij ook. Dus laten we zo zeggen, het spectaculaire nieuws, het 112 nieuws... dient, voor zover dat misschien niet heel erg relevant is, maar klein, een auto tegen een boom, misschien als verpakking voor dat meer serieuze nieuws. En ook het nieuws waaraan wij gebonden zijn als publieke omroep. Maar er zijn regels. Je noemt geen namen van slachtoffers. Nee. Je zegt vaak wel of het een man of vrouw is en een leeftijd, als klopt. Je het weet. Ja. De plaats wordt meestal wel genoemd. Ja, dat is al tricky in Zeeland. Hè? Want wij hebben natuurlijk dorpen die bestaan uit, of gehuchten met een paar honderd of misschien tientallen inwoners. Dan is, als je een naam of een man of vrouw noemt met een bepaalde leeftijd, dan weet men al bijna om wie het gaat. Dus of het kunnen er 3 zijn en dan gaan ze gissen. Dat leunt al een beetje tegen de grens aan van wat je eigenlijk kunt. Wil je dat ethisch een beetje aan de man Het gaat om een auto en dan laat je het kenteken weg. Ja. Maar die auto is voor dat dorp natuurlijk de man van... Er is er maar 1 die in deze donkerblauwe stationcar rijdt. Dus ja, dat is, wat je vooral wil is dat het nieuws wat je brengt feitelijk klopt. En hoe voorkom je dan, want het gaat tegenwoordig zo snel... hoe voorkom je dat je het eerder brengt dan dat de familie op de hoogte is? Nou, soms, dat zeg ik heel eerlijk, soms is dat ook een afspraak met politie. Als politie ons weet te melden dat de familie nog niet ingelicht is, dan vinden wij het soms niet kies om dat te melden. Maar als het nieuws al op straat ligt, namelijk via allerlei kanalen tot ons komt, dan is die discussie eigenlijk al niet meer aan de orde. Want dan kunnen ook nabestaanden die het niet weten het overal vinden. Ja, maar een foto op Facebook van Jantje in de straat is toch iets anders dan de regionale omroep die het officieel brengt, hè? Absoluut. Wij zeggen vooral het moet feitelijk kloppen. En ik zeg altijd, journalistiek is geen exacte wetenschap. Je weegt het van geval tot geval. We hebben nog een top 5. Onweersbuien met meer dan 100 ontladingen per minuut trokken zaterdagavond over Zeeland. Met hagelstenen zo groot als pingpongballen. Het gaat om de grootste hagelschade in de geschiedenis van ZLM. Dit is heel ernstig. Dit hebben we nog niet meegemaakt. Even na 12 uur vannacht komt de melding binnen dat er brand is op bedrijventerrein Klein Frankrijk in Goes, in het gebouw van de Beto. Door de afsluiting van de Vlakentunnel moet het verkeer via een noodafslag de Vlakenbrug bereiken. Met een verkeersophoping tot gevolg. Bij laswerkzaamheden aan de buitenkant van deze fabriek vonden de 2 Bosniërs de dood. Bij de mensen die daar direct bij betrokken zijn geweest, die de slachtoffers hebben aangetroffen en geëvacueerd, die zijn natuurlijk echt helemaal kapot. Ik sta bij de kassa alles af te regelen. En ik hoor ineens, houd de dief, houd de dief. Ik zeg, wat is er aan de hand? Het weer, ongevallen, ontslagen. Als het gaat om ongevallen, jij bent degene die bepaalt wat er uitgezonden wordt. Waar ligt jouw grens qua bloederigheid? Ja, ook hier geldt weer dat je dat van geval tot geval bekijkt. Wij brengen geen lijken in beeld, geen bloed. Wat is de relevantie van zo'n onderwerp? Je meldt dat er ongelukken gebeurd zijn en je wil de setting waarin dat gebeurd is, wil je laten zien. Maar het lijkt wel of mensen steeds meer willen. Ja, alleen wij hebben wel de taak om, laat ik zeggen, de ethische normen en waarden in acht te nemen. En mensen kunnen de meest gruwelijke dingen op internet vinden. Wij zijn niet degene die dat op internet of op televisie of radio brengen. Wij proberen het nieuws te brengen feitelijk. En dat betekent dat je niet de gruwelijkste details hoeft te melden of te laten zien. En als het relevant is, dan meld je dat wel, maar doorgaans doe je dat niet. Nee, je hebt niet alleen bij Omroep Zeeland een baan, maar je hebt ook bij de PZC gewerkt hiervoor. Wat is jou bijgebleven? Diep in de vorige eeuw. Nou ja, goed, maar wat is jou bijgebleven aan een echt erg ongeval of erg iets? Nou, ik werkte bij de PZC ten tijde van het kapseizen van de Herald of Free Enterprise. En gek genoeg, als ik nadenk aan die periode, staat me eigenlijk de verhalen niet, maar wel. Er staat 1 foto bij van een foto van een lijkwagen op een Zeeuws duin. Bij het aanspoelen van een lichaam. En dat vond ik zo'n
veelzeggend beeld. En ja, dat geeft ook maar weer aan dat beeld eigenlijk toen al misschien nog wel heftiger overkwam bij mensen. Een grotere indruk maakte dan andere zaken. Terwijl ik meegemaakt heb dat we echt talloze dossiers en verhalen hebben geschreven, ook in die periode, over echt zware zaken, zwaar politieke zaken, noem maar op. Zwaar inhoudelijk ook. Koen, dankjewel. En op de website van Omroep Zeeland zijn natuurlijk altijd alle items te zien. Dus daar vind je ook deze items terug als je die top 10 nog eens wil zien. Zeeuwse muziek hebben we al 3 uur lang. En nou, niet alleen 3 uur lang. We hebben het ook de hele dag op de radio gehoord. En daar zat ook Danny Vera bij. En hij is hier in de studio. I've been waiting for a long, long time. I won't give up, I won't back down in the darkest night. I can see a light. 'Cause I've been through harder times. I know what to do if I ever fall behind. I'll just get back in line. Hear the distant rumble. Hear it go on and on. It's sometimes hard to believe the storm is passing over. It won't rain down on me. The storm is gone. Can you hear the thunder roll? Can you hear the thunder roll? Distant rumble. I was blinded by the brightest light. Well, I looked for darkness, still I couldn't find just a peace of mind. The darkest hour at the end of night is the purest black that you will ever find. That's how I felt inside, till I heard the rumble. Hear it go on and on. It's sometimes hard to believe the storm is passing over. It won't rain down on me. The storm is gone. Can you hear the thunder roll? Can you hear the thunder roll? Distant rumble. Till I heard the rumble. Hear it go on and on. It's sometimes hard to believe the storm is passing over. It won't rain down on me. The storm is gone. But can you hear the thunder roll? Can you hear the thunder roll? Distant rumble. Is goed. Ja, en terwijl heel veel mensen hier binnenkomen lopen, staat er 1 iemand gewoon buiten. Jos Broeken. Ja, goeiedag. Het is net weer droog. Het heeft een beetje geregend vanavond. Het heeft geregend. Ik zie geen sterren, dus het is wel geheel bewolkt, denk ik. Je ziet dat er aan de banieren van Omroep Zeeland dat er een stevige wind staat. Nu ben ik de uitzending begonnen met een misthoorn, als typisch Zeeuws iets. Nu wil ik graag even, want iets typischer dan Bolussen, dat ben jij toch? Dus, is dat zo? Ja, dat vind ik wel. Mooi vergelijking. Ja, en ook zoeter dan Bolussen. Ja. Zullen we, ik vind dat je op de Zeelandposter moet. Oh, vind je dat? Ja, dan lopen we naar binnen. Dat is goed, dan gaan we een foto maken. Nou, zo hebben dus al die mensen het ervaren die hier binnen kwamen lopen een hele avond. En hier worden de foto's gemaakt. Nou, onze fotograaf die is al druk bezig. Ik zie het, ja. Ja. Geweldig professioneel. Kijk, ook Jos Broeken wordt vereeuwigd op onze Zeelandposter. Loop ik toch even naar onze fotograaf. Tom, wat is nou het meest bijzondere wat je op de foto hebt gezet vandaag? Want je hebt heel veel foto's gemaakt, hè? Ja, ik heb een oud, soort cirkelachtig steentje gefotografeerd. Ik weet echt niet wat het is. Het kwam uit de middeleeuwen. Het had een klein gaatje en het leek op een kraaltje. Maar het heeft ergens onder de grond gelegen. En die man die het kwam brengen, die vond het typisch Zeeuws. Maar ik weet echt niet wat het is.
Dat vond ik wel een mooi dingetje. Nou, over typisch Zeeuws gesproken nog even terug naar Jos. Want het Zeeuwse weer bestaat toch bekend als onstuimig, maar ook heel veel zonuren. Ja. Wat kunnen we morgen verwachten? Nou, morgen wordt het, je zegt het al, een onstuimige dag. Want ik denk wel windkracht 7, misschien wel windkracht 8. Flink wat buien, mogelijk met onweer. En het wordt maar een graad of 12. Dus ja, echt een herfstdag morgen. En hoogwater. En hoogwater morgenavond. Zeker, ik denk dat het tegen de 3 meter wordt in Vlissingen. Dat hebben we al lang niet meer gehad. Maar geen paniek verder hoor, het hoort bij de herfst. Dankjewel Jos. Onze Zeelandposter is bijna vol. Kan nog iets bij hier. Ja, en met het weer komen we dan eigenlijk altijd standaard bijna aan het einde van de uitzending. Het weer zit meestal aan de staart natuurlijk. Maar last but not least, voor het laatste onderdeel van deze uitzending is aangeschoven commissaris van de Koning Han Polman. Goedenavond. Goedenavond. Hartelijk welkom. U was vandaag de hele dag buiten de provincie, heb ik gehoord. Waar was u? Ja, we hadden een bijeenkomst met alle provincies van Nederland, commissarissen, gedeputeerden, ook statenleden, op het jaarlijkse congres van de provinciesamenwerking, het interprovinciaal overleg heet dat. Dan heeft u het nog over Zeeland gehad. Absoluut, ook met minister Plasterk. Die vond ik voor het eerst verstandige dingen zei over provincies. Kunt u wat nieuws melden? Ja, hij zei namens de regering altijd, ja, de provincies die gaan alleen maar over deze taken en met de rest mogen ze zich niet bemoeien. Hij heeft vandaag gezegd, wat nodig is voor een regio, voor een provincie, dan moet de provincie vrijheid hebben om dingen te verbinden, op te pakken. En in de tweede plaats zei hij van ja, hij ging eigenlijk een beetje terug van dat blauwdrukdenken, die 5 landsdelen. Hij zei nee, we moeten wat gedifferentieerder kijken van wat is er inhoudelijk nodig per regio, want daar zit de kracht. Dus dat vond ik verstandige woorden. Dus dat zou betekenen dat de provincie, want dat stond toch een beetje op het spel, hè? De provincies worden samengevoegd tot 5 landsdelen, dat de provincie Zeeland als provincie blijft bestaan. Nou, dat verhaal over die 5 landsdelen heeft eigenlijk niemand geloofd, behalve het kabinet helemaal aan het begin. Kijk, en als het om Zeeland gaat, dat hebben jullie vandaag ook laten zien. Ja, Zeeuwen, dat zijn Zeeuwen. Er zijn maar weinig provincies waar de provinciegrens ook de identiteitsgrens is, zou je kunnen zeggen. Neem niet weg dat wij ook in Zeeland moeten samenwerken. In de delta, de zuidwestelijke delta, met Zuid-Holland-Zuid, met West-Brabant, met Vlaanderen. Mooi nieuws dus dat Plasterk eigenlijk een beetje terugkomt op zijn plan. U bent nog niet zo lang commissaris hier. Voelt u al wel een beetje de Zeeuw in u? Zie ik het goed? Zie ik daar een klein het wapen van Zeeland. Het wapen van Zeeland, dat draag ik uit. En ik vind dat iedereen die zich ambassadeur voelt van Zeeland zou ook dat speldje moeten dragen. Er is van een stad in Nederland wel eens gezegd, je hoeft er niet geboren te zijn om er vandaan te willen komen. Ik moet zeggen, dat gevoel, dat heb ik. Sinds ik per 1 augustus ook in Zeeland woon met mijn gezin, is het echt dat je zo betrokken voelt en gastvrij ontvangen ook. En wat is dat gevoel gaat dan? snel. Wat is dat Zeeuwse gevoel? Nou, het is een gevoel van trots, het is een gevoel van nuchter, wij gaan ervoor. Dat is ook een gevoel van we zijn avontuurlijk en ondernemend. Soms wat ingetogen, maar wel geloof in de goede zaak. Nou, staat Zeeland wel een spannende tijd. Nou goed, die provinciesamenwerking, samenvoeging is dan van tafel, zo lijkt het. Maar goed, we hebben het ook over werkgelegenheid. We krijgen een marinierskazerne, maar toch moet je oppassen dat er niet te veel vertrekt uit Zeeland. Hoe gaat u dat voor Zeeland bewaken? Want u heeft natuurlijk een markante voorganger die op de barricade stond, mevrouw Carla Pijs. En u moet zich daar nog een beetje in bewijzen, denk ik. Ik ben net begonnen dit jaar, maar wat ik wel belangrijk vind, kijk, alle delen van Nederland die soms niet hele groot stedelijke agglomeraties hebben, daar trekken soms rijksdiensten weg. En dat is niet altijd goed. En voor Zeeland betekent het ook. Maar hoe gaat u daar dan zich tegen verzetten? Want gaat u daar... Nou, het belangrijkste vind ik dat ook wij in Zeeland onze gezamenlijke Zeeuwse krachten uitnutten. Dus niet alleen klagen over wat wordt er anders en wat gaat er weg. Sommige dingen mogen niet weg, daar moet je voor knokken. Maar ook wat zijn nou onze Zeeuwse krachten met onze havens. En daar gaat u dan in voorop lopen? Kijk, ik vind het belangrijk dat je als commissaris ambassadeur bent. En dat je dus voorop loopt in belangrijke onderwerpen. Maar je moet niet een generaal zijn die voor zijn leger uitloopt en af en toe achterom kijkt. En af en toe achterom kijkt en denkt, waar is mijn leger? Dus je moet het wel samen doen. Samenwerken, mooi gezegd. Als we naar Zeeland kijken, de belangrijkheid van een eigen identiteit. Hoe past een regionale omroep daar dan in? Ik denk dat het ontzettend belangrijk is voor Zeeland dat wij een regionale nieuwsvoorziening hebben. En ik zie dat heel veel beweegt. Sinds de social media, sinds andere mediakanalen die mensen gebruiken, moet je je soms even weer opnieuw uitvinden. Wat ik zelf heel goed zou vinden, en ik zie dat daar ook mee is begonnen, dat ook de tv en de krant en andere media dat die nadrukkelijk gaan samenwerken. Want dat is denk ik de toekomst van regionale nieuwsvoorziening die onmisbaar is voor Zeeland.
Andere commissarissen springen op de bres, die van Friesland, die van Brabant. Zou u ook een woordje willen wenden, de camera, hoe belangrijk Omroep Zeeland voor Zeeland is? Het gaat mij niet zozeer om de omroep zoals die nu is, want jullie zijn ook aan het bewegen. Jullie zijn aan het bewegen bij grote evenementen, doe je dingen samen met de PZC. Dat smaakt naar meer. Ik denk dat burgers inwoners vinden veel op internet, snelle berichtjes. Maar de echte feiten en de duiding en de achtergrond, daar zijn jullie voor, daar is de krant voor. En dan moet je meer gaan samenwerken. We nemen uw woorden mee. Ik denk dat dit ook, want ik zit al zo te tikken, maar ik heb niet eens een horloge om. Dat is een gewoonte. Maar, ja, dat is een gewoonte. Ik denk dat dit een mooi moment is om even in te breken. Want wat is het Zeelandgevoel en welke tekst verwoordt dat? Welke tekst hoort daar het beste bij? De hele dag konden er voorwerpen binnengebracht worden. Dat is ook gebeurd. Voorwerpen die dat Zeelandgevoel voor mensen weergeven. En daar waren 10 teksten die op die Zeelandposter. Ja, ik zit hier nu op te tikken, maar dit is natuurlijk maar een dummy. Dit is gewoon een karton. En dit wordt straks een prachtige poster. Ik heb de top 3. En ik begin natuurlijk met 3. Spanning opbouwen. Oh, dit is toevallig. Ja, ik sprak vanochtend Jeroen Geelde, muzikant uit Axel. Dit was zijn mooiste. Nummer 3. De mooiste overkant ligt in Zeeland. Dat is hem dus niet geworden. Nummer maar wel 2, hoog geëindigd. Maar wel hoog geëindigd. En nummer 2, ik dacht dat die van u ook was. Luctor et emergo. Die is van ons allemaal. Luctor et emergo, dus op nummer 2. Jammer? Hij staat op 2, dus hij is ook van iedereen, zou ik zeggen. Ja. En de mooiste overkant ligt in Zeeland. Wat vindt u daarvan? Nou, de mooiste overkant, dat wordt gezegd van Zeeuws-Vlaanderen. Als je daar bent, dan zeg je dat van de overkant. En als je op Walcheren zeg je dat ook. Maar Zeeland is meer dan de overkant. Wij zijn zo verbonden met die delta. Dus er zijn veel meer overkanten die geen overkanten zouden moeten zijn. Want we zijn sterk als we één zijn. Mooi gezegd. Ik is heb dat een de stift eerste? gekregen. Nee, dat was Nick. Ik ga nu de eerste. Het is al lang, hè? Wat denkt u dat de winnaar is? Wat denkt u? Ik heb ze niet, omdat ik vandaag met andere dingen ook bezig was, niet allemaal Wat zou een mooie zijn? zien. Ja, Luctor et emergo natuurlijk. Ja. Nou, eendracht maakt macht, vind ik ook altijd heel goed. En ik vind de trots die we met z'n allen uitstralen en de Zeeuwse kracht die daaruit voortvloeit. Zonder Zeeuwse kracht geen macht, zou ook een mooie zijn. U komt van oorsprong uit het oosten van het land. Hadden ze dat daar ook? Die eenheid, die kracht, die identiteit? Ja, het mooie is van een aantal regio's in Nederland, dat geldt ook voor mijn geboortegrond Twente. Ja, Twente dat heeft ook een eigen identiteit. En je bent een tukker en je gaat daarvoor. En ik herken ook wel veel dingen die wij hier in Zeeland hebben van vroeger. Ik heb tot mijn 18e in Twente gewoond. Maar dat je geworteld bent, dat je daar trots op bent. En dat je daar, als je goed geworteld bent, kun je hoog groeien. Nou, dat gevoel herken ik wel. Misschien moet je het is wel een hele lange. Er moet nog een woordje bij. Dat ga ik ietsje kleiner schrijven. Dat is eigenlijk het belangrijkste woord, hè? Ja, zie ik. eigenlijk wel. Wat Zeeuws is... Moet Zeeuws blijven. Nou, de commissaris verklapt het al een beetje. Nou, we gaan hem laten zien, hè? Geweldig. Wat Zeeuws is, moet Zeeuws blijven. Of bluven, hè? Ja, wat Zeeuws is, moet Zeeuws bluven. Ja, heel mooi. Ja, dan had ik die thee weg kunnen laten en dan had het er vast wel op gekund. Had het korter geweest, ja. Zeeuws is gewoon kort en bondig. Dat is een mooie. Ja. Dat is een mooie slogan. En daar gaan we dus een poster van maken. Wanneer gaan we die laten zien, weet je dat al? Nee, dat weet ik niet. Ik denk zo snel mogelijk, want al die voorwerpjes die binnengebracht zijn gefotografeerd. Maar ja, dat duurt even, want dat kwak je niet zomaar. Dat moet een beetje mooi worden natuurlijk. Wordt dat later bekendgemaakt. Ja. Wat Zeeuws is, moet Zeeuws blijven. Een mooie slogan voor de provincie ook? Voor ons allemaal. Dat is wat ik net bedoelde met waar je geworteld bent, of waar je kunt wortelen. Daar kun je veel met elkaar bereiken. En ik denk dat die trots die we met elkaar hebben, dat ook onze Zeeuwse kracht is om heel veel te kunnen doen met elkaar. In goede samenwerking, maar ook in de grote diversiteit die we hebben. Want soms wordt wel eens gezegd, we zijn zo verschillend. Maar dat is ook de kracht. We vullen elkaar aan in Zeeland. Gemeenten zijn verschillend. Zeeuwen kunnen verschillend zijn. Maar we zijn wel één als Zeeland. En dat is ook iets, als je Zeeuwen buiten de provinciegrens treft, dan zeggen ze niet, ik kom uit Adenburg. Dan zeggen ze, kom uit Zeeland. Kom uit Zeeland. De mooiste overkant ligt in Zeeland, dus op nummer 3.
Luctor et Emergo op nummer 2 en wat Zeeuws is, moet Zeeuws blijven op nummer 1. De uitslag is al te zien op omroepzeeland.nl. En Michiel, die heeft misschien nog wel het laatste woord of toch het laatste voorwerpje. Nee, dat is het geval niet. Er is niemand meer binnenkomen lopen. Maar de poster is... Nou, hij is nog niet vol, hè. We hebben wel alles... we hebben heel veel foto's gemaakt. Er kunnen ook nog foto's bij. De hele avond kan dat nog. Dat kan via de website omroepzeeland.nl/wij blijven in Zeeland. Maar het kan ook via de hashtag wij blijven. Want ja... Mocht je nou uit, ik noem eens iets, Anna Jacobapolder komen... Ja, dan wordt het lastig om even snel heen en weer te gaan. Maar de foto's, ja, u mag ze ook gewoon thuis maken. Ze mogen nog ingestuurd worden. En de poster is bijna vol. En u gaat hem ook zien, hè, in de provincie. Want we gaan hem niet alleen maken, we gaan hem ook verspreiden. Hier zit het er in ieder geval op. Dus de poster is bijna vol. Ja, en hiermee is een einde gekomen aan deze extra lange tv-uitzending bij Omroep Zeeland. Een uitzending waar we u nogmaals hebben laten zien hoe moois en wat voor moois Zeeland te bieden heeft en wat onze Zeeuwse identiteit maakt. En wij, de collega's bij Omroep Zeeland, willen u dat nog jaren laten zien en horen op radio, tv en internet. Deze hele uitzending wordt na de komende uren nog herhaald, dus heeft u iets gemist? Blijven kijken, zou ik zeggen, namens iedereen hier bij Omroep Zeeland op de redactie en buiten op locatie. Bedankt voor het kijken, nog een mooie avond. Dag. Dag. Place